Jongeren komen wekelijks op straat om te pleiten voor een globaal klimaatplan. Hun signaal is sterk en duidelijk. Zo kan het niet langer. Het is tijd voor actie. Le secteur de la construction soutient leur appel. Nos bâtiments représentent 40% des émissions de CO2. 80% van de 5,5 miljoen woningen in ons land is gebouwd voor 1985 en is niet energiezuinig. We moeten dus dringend renoveren en isoleren, of zelfs slopen en heropbouwen. Sneller en vooral beter. Les pouvoirs publics peuvent y contribuer en ramenant à 6% la TVA sur la démolition-reconstruction dans toute la Belgique et en transformant le budget des voitures de société en un budget construction. Alors, notre premier débat, mesdames et messieurs, aujourd'hui, vous venez de le voir, les résultats des dernières élections communales, les manifestations des jeunes pour le climat ainsi que les marches pour le climat sont le signe incontestable d'un certain réveil écologique. La construction, nous en sommes persuadés aussi, a un rôle à jouer, le remède, rénover ces logements qui ne sont pas ou pas du tout isolés ou qui sont peu isolés, voire même les démolir ou les reconstruire. Oui. Ja, en het probleem is natuurlijk dat de groei naar alle verwachtingen de volgende jaar niet erg zal toenemen in ons land. Volgens de meeste prognoses van zeer betrouwbare studiebureaus zal zelfs tot 2034 de groei niet veel meer dan 1% bedragen. Wat betekent dat de overheid niet veel overschot zal hebben aan inkomsten, dat ook de koopkracht voor de gezinnen mogelijk niet fel groeit de komende jaren. Dat betekent dat creativiteit en innovativiteit des te belangrijker worden en dat gedurfde keuzes zullen moeten worden gemaakt. De bouwsector heeft daarin een grote rol te spelen. Beseft dat, wil die verantwoordelijkheid opnemen. Maar natuurlijk is de bouwsector afhankelijk van u, dames en heren, om het kader te scheppen, om het beleidskader te maken waarbinnen zij kunnen werken. Daarom hebben we een aantal vragen voor u. Eerst inderdaad over energiezuiniger maken van woningen. We gaan bij elk van die vragen een strikte timing aanhouden. Ik zal u een aftelklok zien staan van zodra u begint te praten. 1,5 minuut willen we u gunnen per antwoord. Daarna gaat het woord naar de collega's. Et comme Wim vient de vous le dire, mesdames et messieurs, on va se tenir à un timing très strict parce que le temps est précieux et donc on vous demandera de respecter 1 minute 30 par réponse et afin de permettre à tout le monde de s'exprimer équitablement. Merci. En de eerste vraag binnen dit thema luidt als volgt. Het tarief van 6% btw voor de sloop en heropbouw bestaat nu in 32 stedelijke gebieden. Wil uw partij die tarifering, dat tarief van 6% btw, handhaven in het hele land, naar het hele land uitbreiden? En wil u die maatregel eventueel ook laten gelden voor de verkoop door projectontwikkelaars die een woning opbouwen na de sloop? En ik ga eerst het woord geven aan Matthias Diependalen van NVA. Goedemorgen allemaal. En ik denk eerlijk gezegd dat ik geen 1,5 minuut nodig heb om daarop te antwoorden, want het antwoord is heel simpel ja. Ik denk dat we allemaal weten dat waarvoor die jongeren op straat komen, dat dat inderdaad iets is waar we de komende jaren heel hard gaan moeten aan werken om die doelstellingen te halen. En er is een zeer grote rol weggelegd voor de bouwsector. En ongeveer 40% van de broeikasgassen die worden uitgestoten via gebouwen door verwarming en dergelijke meer. Dus er is een heel grote rol weggelegd voor gebouwen. We hebben deze morgen nog maar op de radio gehoord dat het vooral de nieuwbouw is, de nieuwbouwwoningen en kantoren die eigenlijk de beste resultaten voorleggen. Dus dat betekent, want we halen nu reeds de doelstellingen die we onszelf gesteld hadden in 2020, maar met betrekking tot nieuwbouw halen we die reeds vandaag. Dus dat betekent dat we heel hard moeten gaan inzetten op die nieuwbouw, op die vernieuwbouw. En daarvoor lijkt een daling van de btw-interestvoet absoluut een goed idee. Ja, ik moet even als ik nog tussenkomen, denkt u dat het van Europa ook kan? Dat is net wat ik wil inbrengen. En daar zitten we met een probleem natuurlijk. Dat is een discussie die we op Europees niveau zullen moeten gaan voeren. Nu, ik hoor ook op Europees niveau heel wat geluiden dat men wil inzetten op die klimaatdoelstellingen. Dus ik kan alleen maar hopen dat alle landen erover eens geraken dat we inderdaad moeten zorgen voor een Europese toelating om die btw te verlagen naar 6%. En is er een meerderheid voor op Vlaams niveau? Ik ben er eigenlijk vrij zeker van dat die hier zeker is. Maar we weten ook, er zijn in het verleden trouwens, ik denk door minister Tommelens, zijn er nog studies aangevraagd of het al dan niet Europees haalbaar zou zijn. En volgens de huidige Europese regelgeving zal dat zeer moeilijk zijn om dat erdoor te krijgen. Oké, Martin. Alors, je vais adresser la même question à David Clarinval. Pour l'OMR, votre parti
veut-il ramener à 6% le taux de TVA sur la démolition, reconstruction dans toute la Belgique, au lieu des 32 zones qui ont été déterminées actuellement? Avez-vous l'intention de rendre cette mesure applicable à la vente par des promoteurs de logements construits après une démolition? Si oui, pourquoi, M. Clarenval? Non seulement nous sommes en faveur de cela, mais nous avons déposé, j'ai moi-même déposé au Parlement cette proposition il y a plusieurs années, parce qu'en tant qu'entrepreneur dans la construction et en tant que bourgmestre d'une commune rurale, je trouvais qu'il y avait une double injustice. D'une part, les citoyens qui habitent en zone rurale avaient un taux de TVA inférieur quand ils opéraient de la sorte, mais en plus, il fallait pouvoir donner un petit coup de pouce à la construction. Donc on a déposé cette proposition il y a plusieurs années, on en a déjà débattu en commission finances, on est confronté à un problème technique, c'est-à-dire que la Commission européenne refuse que l'on élargisse le système de manière unilatérale, et donc on est en train, et on a déposé un amendement récemment qui vise à trouver une astuce pour pouvoir contourner le problème européen, et donc on va viser les maisons qui constituent un danger pour la propreté et la salubrité publique, de telle sorte à ce qu'on puisse élargir sur tout le territoire du pays cette diminution de la TVA à 6%, et j'espère qu'on pourra encore aboutir avant la fin de ce mandat. Donc dans les dernières semaines, il y a probablement la volonté de pouvoir y arriver au niveau de la Commission des finances. Et donc vous avez bon espoir de pouvoir persuader la Commission européenne, si j'ai bien compris? Mais en utilisant cet amendement, on contournera le problème européen et on pourra élargir sur la totalité du territoire cette diminution de la TVA. C'est une proposition du MR et c'est un amendement du MR. J'espère que les autres partis nous suivront. Merci David Clarenval. J'adresse la même question à Jean-Marc Nollet pour Écolo. Nous y sommes également favorables, mais sous certaines conditions. Et c'est la raison pour laquelle nous souhaiterions pouvoir, comme on l'avait fait entre 2009 et 2014 au niveau du gouvernement wallon, créer une alliance avec le secteur de la construction. Pourquoi? Parce que ce n'est pas tout de dire qu'on est favorable à soutenir fiscalement ici par la TVA la démolition-reconstruction si on reconstruit en dehors de toute réflexion climatique, en dehors donc de toute norme climatique pour la construction, ça n'aura aucun intérêt public global. Il faut donc que les déductions fiscales, ici la réduction de TVA, soient clairement orientées dans son volet reconstruction sur des logements, sur des bâtiments qui sont à des normes énergétiques élevées, de telle sorte que ça serve également le climat, pas seulement l'aspect et le volet important économique. Et donc ça passe pourquoi? Par une autre proposition de loi? Non, Comment on doit faire? Ça passe d'abord et avant tout par une alliance entre le monde politique et le secteur de la construction, une alliance qui dure 5 ans, le temps d'une législature, dans lequel à la fois le volet soutien via la TVA est compris, mais aussi on définit ensemble les normes vers lesquelles on veut aller pour les volets construction de ces nouveaux bâtiments. Merci Jean-Marc Nollet. En ik ga voor deze vraag ook kijken naar Open VLD, naar Gwendoline Rutten. Wie naar Radio 1 geluisterd heeft vanochtend, die heeft uw minister aan het woord gehoord en die kent het antwoord al. Maar zegt u het alsjeblieft zelf nog eens. U bent voor, hè? Goedemorgen allemaal. Ja, ik zou zeggen gewoon doen. Deze maatregel is een goede maatregel voor de economie, voor de bouwsector, ook voor de mensen en voor het klimaat. Dus als je op alle parameters kijkt, dan is dit, en dat bewijst ook de praktijk, echt een goede maatregel om snel vooruitgang te boeken. Het bestaat vandaag in 32 Vlaamse steden. Vandaag is er een studie uitgekomen, Universiteit Leuven, die aantoont dat deze maatregel ongelooflijk succesvol is. Er wordt minder gerenoveerd, er wordt meer sloop- en heropbouw gedaan met betere resultaten voor zowel de economie als het klimaat. Dus het is heel simpel, breid dat uit en heel kort misschien. Tot voor kort ging dat niet, hè? Want we hebben dat vanuit Vlaanderen geprobeerd en Europa ging daar wat op de rem staan. Maar vandaag ligt er een voorstel op de tafel van de Europese Commissie om de btw-regelgeving aan te passen. En dan vind ik dat we als land een voortrekkersrol moeten spelen. Als het Europa menens is, ja, dan moeten ze ook dit soort btw-verlagingen maar toestaan. En tot slot, eigenlijk kan je het nog uitbreiden. Als ik een voorstel mag doen, bij gewone nieuwbouw zouden ook alle
energiemaatregelen, klimaatmaatregelen. Ik denk aan zonnepanelen, warmtepompen, dat soort isolatiemateriaal dat gebruikt wordt. Dat zou ook gewoon aan 6% moeten kunnen. Dan blijft de nieuwbouw 21, maar alles wat goed is voor het klimaat gaat dan ook naar 6%. Mag ik nog kort even vragen, vindt u dat de maatregel ook mag gelden voor projectontwikkelaars? Jazeker. We willen er wel een verplichting aan koppelen om binnen een bepaalde periode door te verkopen aan particulieren. Maar als we willen dat het werkt, dan moeten er zoveel mogelijk mensen mee. En dat doe je niet door te belasten, wel door belastingen te verlagen. Dank u wel, mevrouw Rutte. Alors, une autre question, toujours dans le même débat, et là je vais m'adresser d'abord à Maxime Prévost pour le CDH. Est-ce que votre parti est favorable, par le biais d'une politique de crédit réfléchie et adaptée, à l'instauration d'une obligation de rendre les logements énergétiquement performants dans les 5 ans qui suivent leur transfert de propriété? Si oui, pourquoi, Maxime Prévost? Alors, bonjour à tous. L'idée est effectivement généreuse, mais elle n'est pas non plus dénuée de quelques effets pervers dont il faudra se préserver. C'est vrai qu'à l'instar de l'obligation de mise en conformité électrique, par exemple, ou à l'instar en matière de permis d'urbanisme de l'obligation d'attester qu'il n'y a pas d'infraction urbanistique lors d'une vente, lors d'une cession, on pourrait considérer qu'en ayant un certain délai, que nous estimons probablement plus judicieux de porter à 10 ans plutôt que 5 ans, il devrait y avoir aussi, lors de la cession, la vente d'un bien, cette obligation de mise en conformité énergétique. Pourquoi 10 ans plutôt que 5? Parce que 5 ans, ça nous semble être un peu court. Prenez le cas d'un nouveau ménage, un jeune couple qui achète un bien. Il va déjà, dans la plupart des cas, avoir des difficultés de récolter l'ensemble des crédits nécessaires pour payer le notaire, pour contracter l'emprunt, avoir le feu vert auprès de la banque. Lui imposer qu'en surcroît, dans les 5 ans, il fasse des investissements complémentaires sans disposer du budget, ça nous semble peu raisonnable. Donner 10 ans, on est peut-être à ce moment-là plus proche déjà de la moitié ou à proximité de la durée d'emprunt. C'est peut-être plus facile alors de pouvoir le faire, mais on peut très bien considérer, pour inciter malgré tout à ce que cette mise en conformité énergétique et donc ces travaux dans le bâtiment se fassent à court terme. Pourquoi pas alors, dans cette première vague de 5 ans, de considérer qu'on a un accès à une série de primes si effectivement on fait ces travaux dans la première partie des 5 années en question. Merci Maxime Prévost. J'adresse la même question à Olivier Minguin pour Défi sur cette politique de crédit. Oui, bonjour à toutes et à tous. Goedemorgen aan iedereen. Un mot sur la TVA 6%. Je soutiens la proposition. Pour taquiner mon ami David, je ne dirais pas parce que je suis entrepreneur, je ne voudrais pas qu'il y ait un conflit d'intérêts, mais plus fondamentalement parce que c'est une nécessité économique et aussi parce que comme on peut craindre qu'il y ait une petite reprise des taux d'intérêt en matière hypothécaire, je crois que diminuer la TVA sera un bon incitant aussi pour poursuivre l'investissement dans la construction. En ce qui concerne le soutien, et notamment aux familles qui veulent acquérir, il y a plusieurs leviers fiscaux qu'il faut mettre en œuvre. Il y a eu, par exemple, à Bruxelles, la diminution des droits d'enregistrement sur l'acquisition du premier bien. C'est une première mesure qu'il faut amplifier sans doute dans les années à venir et qu'il faut généraliser dans toutes les régions. Il y a aussi la réduction du précompte immobilier. Il y a des mesures sans doute à prendre au niveau de chacune des régions et des communes pour que, par une réduction du précompte immobilier, on encourage l'investissement des ménages dans l'économie d'énergie et dans l'isolation de leurs bâtiments. Et à cet égard, je crois qu'il faut aussi qu'on ait un bon conseil à donner, des bons conseils à donner aux investisseurs et aux ménages. Parce que trop souvent, certes, le diagnostic est fait, mais ils n'ont pas toujours le conseil adéquat quant à la manière de programmer leurs investissements. C'est pourquoi nous parlons d'un passeport d'investissement énergétique qui serait une mesure d'accompagnement avec des bureaux agréés qui permettraient d'étaler dans le temps, c'est vrai, alors le délai on peut en discuter, le bon investissement pour que les investissements se fassent dans le bon ordre, commencer par l'isolation, peut-être avant de passer parfois aux panneaux photovoltaïques. L'économie d'énergie doit l'emporter sur peut-être d'autres formes de choix. Merci, Olivier Minguin. Ik ga dezelfde vraag ook voorleggen aan de SPA, aan meneer Combé. Nog even herformuleren misschien. De Confederatie Bouw vraagt, is het niet hoog tijd om de voorwaarden van de leningen in die zin te moduleren dat eigenaars een voordeliger krediet kunnen krijgen of enkel een krediet kunnen krijgen, misschien zelfs als de woning die ze aankopen, als ze die binnen 5 jaar energiezuinig maken? Ja, mag ik misschien heel kort over het vorige iets zeggen, omdat de studie was er inderdaad vanmorgen, ik heb ze ook gelezen, je komt hier naartoe en dan zie je die studie binnenkomen. Er staat ook bij dat het misschien minder zou werken moest het naar alle gemeenten zomaar uitgebreid worden.
Dat staat letterlijk in de studie, mevrouw Rutte. Nu staat het Ja, te dus schudden. u is de 6%-regel, maar Ik voor vind dat wel beperkt aantal belangrijk, gemeenten. omdat als we de doelstellingen zijn, ruimtelijke ordening zal belangrijk zijn, dus eigenlijk de kern en de knooppunten, dat lijkt meer aangewezen. Het lijkt ook makkelijker om dat voorbij Europa te krijgen op die manier. Nu, Oké, kredieten, ik denk Ja? dat het belangrijk is om met heel het vraagstuk dat op ons afkomt, beperkte ruimte en eigenlijk weten dat er meer moet gebouwd worden. Ik wil daar twee kanten van belichten. Dat is één, de kosten. We hebben net onze voorstellen voor de volgende verkiezingen bekendgemaakt. En voor een stuk willen we af van de kosten die gepaard gaan met wonen. Het is voor steeds minder gezinsbudgetten, zeker jongere budgetten, mogelijk om snel te kijken naar een koop. En de notariskosten zouden in grote mate, misschien zelfs volledig, weg moeten kunnen voor die koop. En twee, de registratierechten. En dat gaat natuurlijk gepaard met een stuk uitfasering van de woonbonus. Waarom? Omdat dat zorgen is dat gezinsbudgetten zelfs met weinig cash, zonder de middelen van de ouders, toch in aanmerking zouden kunnen komen om te kopen. We vinden ook, en ik ga dan al een beetje in een ander terrein, dat we moeten durven een investeringsplan neerleggen voor de bouw van 100.000 sociale woningen. De Nationale Bank vraagt al lang, we hebben een zeer lage economische groei op dit moment. De Nationale Bank vraagt al lang om productieve investeringen te doen en ik denk dat dat een nuttige is. Oké, dus u denkt aan een reeks andere maatregelen, maar niet per se aan het moduleren van die kredieten. Ja. Begrijp ik. We gaan naar de volgende vraag, Martijn. Wim. Ah ja, het is mijn beurt. Het is waar. De derde vraag binnen dit thema. En die luidt als volgt. Mobiliteitsproblemen kan je oplossen door in te zetten op alternatieven voor de wagen. Maar je kan natuurlijk ook de mensen stimuleren om dichter bij hun werk te gaan wonen. Dat is ook een mogelijkheid. Wat vindt uw partij van het voorstel van de Confederatie Bouw om het stelsel van bedrijfswagens te vervangen door een wagen- of woonbudget waarvoor dezelfde fiscale voorwaarden gelden als voor bedrijfswagens? En dan kijk ik eerst naar meneer Calvo. Ja, de microfoon komt. Ja, probeer het nog eens. Nee, ik ga u de spare microfoon geven. Gelukkig hebben we een reservemicrofoon in de buurt. Ja. En uw tuin begint nog niet te lopen. Hè? Dus, alsjeblieft. Het is een van de voorstellen die ik met veel graagte en plezier heb gelezen. Hè. Als ik dat toch ook mag zeggen. Ik heb het memorandum uiteraard zoals de collega's doorgenomen en je voelt in dat memorandum heel veel voluntarisme. En ambitie ook bij de Confederatie om dat huwelijk tussen bouw en klimaat, wat een heel sterk huwelijk kan zijn, om dat te gaan versterken. Ik denk echt dat groene tijden gouden tijden kunnen zijn voor de bouw. Een voorstel dat mij positief is opgevallen is inderdaad ook de hervorming van het stelsel rond salariswagens. Ik denk dat het toch stilaan het inzicht rijpt dat het huidige systeem waarin we file vervuiling aan het subsidiëren, dat dat totale waanzin is. En dus elke partij, elke partner die daarmee wil hervormen, is welgekomen. Wij zouden graag iets verder gaan dan het voorstel van de Confederatie Bouw. Zijnde dat het huidige stelsel wordt ingeruild voor een mobiliteitskrediet, een mobiliteitsbudget voor alle medewerkers. Waar je een stukje impuls steekt voor nabijheid, voor fiets, voor mensen die te voet naar het werk kunnen gaan. Maar wat met het stuk wonen? Als je gaat naar een netto-vergoeding, naar een mobiliteitskrediet, dan promoot je ook die nabijheid. Maar heb je wel de vrijheid als werknemer om te kiezen. Woon je dichtbij, dan is dat eigenlijk de facto een woonbudget. Dus een meer globale hervorming zal dezelfde doelstelling kunnen realiseren. Maar kan je daarmee echt bewerkstelligen dat woningen worden vernieuwd, gerenoveerd, energiezuiniger gemaakt? Ja. Dat bewerkstellig je daarmee niet precies. Hè? Je ruilt het fiscaal voordeel in voor netto en dan kan je dat ook investeren bijvoorbeeld in de renovatie. En op een langere termijn stellen wij voor om dat mobiliteitsbudget afstandsonafhankelijk te maken, om op die manier nabijheid echt te stimuleren. Het is een van de verschillende fiscale maatregelen die we zien om de switch te maken van domme belastingen naar slimme belastingen. En als we slimme belastingen doen, dan denk ik dat er voor de bouw heel wat potentieel is. Dank u, meneer Calvo. Mevrouw Rombouts, CD&V. Ja, wat betreft het voorstel wat inderdaad vanuit de Confederatie komt, denk ik dat het heel interessant was. Het klinkt ook in de oren. Zeker wat betreft de fiscale voordelen voor bedrijfswagens. Daar zoeken we naar instrumenten om die voordelen op een andere manier toch te geven. Natuurlijk om te denken dat we volledig de bedrijfswagens wegkrijgen in één keer, denken we dat mogelijk misschien toch nog wel te snel is in één keer. Dus vandaar dat we zeggen, de bedrijfswagens die overeind blijven, kunnen we daar een versnelde vergroening van krijgen? Kunnen we daar tegen 2023 bijvoorbeeld een volledige elektrificatie
elektrificatie krijgen van het wagenpark. Maar anderzijds, voor dat wagenpark wat nog noodzakelijk is, anderzijds zeggen we wel heel graag inderdaad, we willen maximaal die omschakeling hebben naar inderdaad het mobiliteitsbudget, om naar andere alternatieve mobiliteiten te zoeken. Dat het budget op een andere manier naar meer duurzame mobiliteit kan maar opnieuw, wat met een en stuk specifiek wonen? in het mobiliteitsbudget willen we dan ook voorzien dat zij die de verhuis maken effectieve fiscaal gunstmaatregelen ook hebben in dat mobiliteitsbudget. Dat hypothecaire interesse bijvoorbeeld vanuit het mobiliteitsbudget ook kan afgetrokken worden. Tenminste voor zij die voldoende dicht, en dan is het natuurlijk hoe dicht, we stellen daarvoor de 5 kilometer grens, dat zij daar dicht bij hun werk komen wonen. Ja. Dus effectief de verhuis ook mee integreren in het mobiliteitsbudget. Heel kort nog, dat mobiliteitsbudget, is er een kans dat dat nog goedgekeurd geraakt deze legislatuur? Dat is de bedoeling. Oké. J'adresse la même question à Frédéric Verden pour le Parti socialiste. Que pense votre parti, justement le PS, de la proposition qui a été formulée récemment par la Confédération Construction et dont on vient de parler, qui consiste à remplacer le régime des véhicules de société par une option budget voiture ou budget construction qui bénéficierait des mêmes incitants, des mêmes conditions fiscales que les voitures de société? Vous en pensez quoi au Parti socialiste? C'est une proposition intéressante et c'est intéressant que la construction ait des propositions. Je pense qu'en effet, il faut réduire les déplacements entre le domicile et le travail. Et donc, il faut inciter à se rapprocher de son lieu de travail. Ça me paraît fondamental et je pense qu'il faut notamment inciter à se rapprocher, mais il faut aussi peut-être revoir l'organisation du travail. Mais ça dépasse la construction. Au niveau d'inciter à se rapprocher. Moi, je pense qu'il faut inciter à déménager. Il faut inciter à déménager et on sait qu'une vie professionnelle est faite de mobilité. Et donc, je suis un peu hésitant, je ne suis pas convaincu par la proposition. Je crois qu'il faut scinder l'aspect inciter à être proche de son domicile et dans le budget mobilité, il y a sûrement des choses intéressantes. Et à côté de ça, et je reviens à une question précédente, il faut inciter à la rénovation du logement dans lequel on habite. Et là, par toute une série d'incitants fiscaux, de primes, de prêts à taux zéro, de réduction du précompte immobilier, ce sont des éléments différents. Je pense qu'il ne faut pas mélanger les deux thèmes. Et sur les véhicules de société, c'est un système qui doit être modifié ou pas? Par rapport aux automobiles de société, les voitures de société, il peut évoluer ce système-là? Il faut qu'il évolue, il faut que ce soit un incitatif évidemment à aller vers des transports alternatifs moins polluants. Merci, Frédéric Dardenne. En daarmee is dit eerste thema afgesloten. We gaan naar het tweede thema.